Welkom bij deze Talent Academy video over het maken van packages in InDesign. We gaan er onmiddellijk in vliegen. Ik heb hier alvast een bestandje klaarstaan. En we gaan dat even bekijken, hoe we dat best kunnen bekijken om door te sturen naar mensen met wie we samenwerken. Andere grafisch ontwerpers of mensen die de opmaakbestanden nodig hebben. We zien hier al een belangrijk concept opduiken. Ik heb Missing Links, dat was het dialoogvenster hier. En ik heb ook Missing Fonts. We gaan dat zo dadelijk even onder de loep nemen, want dit zijn twee belangrijke concepten die we moeten kennen en weten hoe InDesign daarmee omgaat. Hier zien we de Missing Fonts gehighlight in de opmaak. Dat is omdat ik in de preview mode zie ik dat niet, maar in de normal modus zie ik alle hulplijnen. En als ook het zalmkleurige highlight die de missing fonts gaat markeren. In mijn linksvenster zie ik mijn missing links. In de statuskolom zien we hier de icoontjes van een missing link. Een rood bolletje met een vraagteken. En we kunnen die missing links ook even bekijken met de bijkomende info. Als je die niet ziet onderaan in je venstertje van de links, moet je dat pijltje openklikken. En we zien daar onder andere het pad staan. Dat is heel belangrijk. InDesign weet waar de foto's staan. InDesign gebruikt de foto's op basis van die locatie. Dus die beelden worden niet opgeslagen samen met het InDesign-bestand. Dus we hebben de originele beelden nodig, alle beelden die we gebruiken in InDesign. We zien dat ook hier, wat wordt er gebruikt in de InDesign-opmaak zelf? Dat is een lage resolutie. Dus we zien hier, ook al zitten we in high-quality display, zien we toch een gewone lage resolutie van dit beeld. Ik ga even de links herstellen, dubbelklikken op het icoontje. Ik vind hier mijn bestand in een mapje. Ook heel belangrijk, vind dit gerust aan, search for missing links. Als er andere missing links staan in deze folder, zullen die hersteld worden. Dan hoef ik dit geen drie keer te doen. Zo. En dat is dan mooi opgelost. En we zien nu inderdaad dat InDesign een hogere resolutie kan tonen van dit beeld. Nu, ik ga dit even ongedaan maken, die missing links herstellen, want ik wil even een andere manier tonen. Ik wil tonen hoe InDesign eigenlijk omgaat met links, iets dat niet altijd is geweten. Ik hernoem de folder waar de beelden in staan naar links. En ik ga mijn InDesign-bestand opnieuw openen. En dit keer krijg ik enkel een melding van de missing fonts. Maar mijn beelden, die zijn niet meer ontbrekend. InDesign, die weet het staan. En dit is door de preferences. Onder file handling zien we dat we hier dat gedrag kunnen gaan bepalen. Dus InDesign gaat de links controleren, de status daarvan. En met het tweede vinkje over find missing links, gaat hij ook gaan kijken. Zijn er missing links in een foldertje links? En dat moet dan ook exact zo heten. In dat mapje vind ik daar mijn bestanden terug. Oké, dan ga ik die herlinken. En op die manier wordt dat automatisch hersteld. Dat is ook waarom we dit concept bij het maken van een package zien terugkomen. Nu mijn missing fonts. Even kijken. Ik heb hier inderdaad een paar missing fonts staan. Ik heb hier mijn meta in fontboek. Ik heb die gedisabled. Ik kan die terug even enablen. Dus die staat nu in principe terug geïnstalleerd. En dat is heel belangrijk. Zorg ervoor dat je de ontbrekende fonts hebt. Ik ga dit nu even terug uitschakelen. Dus dit font staat niet meer geïnstalleerd momenteel op mijn computer. En ik wil even een alternatief tonen hoe je met missing fonts kan omgaan. Ik heb hier ook nog een missing font, maar dat is een Adobe font, dus ik hoef die gewoon maar te activeren. Dat kan heel eenvoudig door op de Activate-knop te gaan duwen. Dan gaat via mijn Creative Cloud-account die automatisch gesynchroniseerd worden met de font-catalogus van Adobe Fonts.
Nu dat geactiveerd is, zal ik dit document terug even opslaan en sluiten. En ik wil een gelijkaardig alternatief tonen voor de documentfonts. Ik ga dit mapje hernoemen. Dit is ook iets dat we zien terugkomen bij, bij packages. Documentfonts, exact die naam. En daar staan dan mijn fontbestanden in. Dus ik hoef mijn fontbestanden niet geïnstalleerd te hebben op deze manier, want InDesign gaat deze uit die map inlezen. Even kijken terug naar fontbooks. Je ziet dat mijn font nog altijd gedeactiveerd is. Dus als dat mapje documentfonts naast je InDesign-bestand staat, dan zal enkel voor dit InDesign-document uiteraard, zullen die bestanden, die fonts kunnen gebruikt worden. En in principe zijn we nu klaar voor het maken van een package. Mijn links zijn er, mijn fonts zijn er. En dan doe je dat onder File Package uiteraard. Even kijken, we hebben hier nog een kleine samenvatting over van alles, als we dat zouden willen bekijken. Maar daar ga ik nu niets over vertellen. We gaan regelrecht naar de package. En even een folder kiezen. Ik ga in mijn projectmap werken, maar het is best wel handig van ook misschien te kiezen voor een expliciete output map of een export map. Ik zal voor output gaan, om toch een beetje het kaf van het koren te scheiden, omdat we uiteindelijk een gelijkaardig InDesign document gaan hebben. En we willen weten, we hebben afgeleverd, we hebben gekregen, wat is ons opmaakbestand. Best ook een zinnige naam geven aan de folder waar je package in zal zitten. We willen uiteraard onze fontbestanden meekopiëren. Onze linked graphics ook. Dat zijn dus die twee mapjes die we daarnet hebben bekeken. Update graphic links, dan zal het pad naar de links al direct juist zijn in de InDesign document. Fonts en links van verborgen lagen of non-printing objects wil je misschien ook aanvinken. Een IDML heb je nodig voor een InDesign, een oudere InDesign, in een oudere InDesign versie te openen, 2019 bijvoorbeeld in dit geval, want ik werk op 2020. En je kan ook een PDF meeleveren. Ik kies nou graag hiervoor bijvoorbeeld een lage resolutie, omdat dit bedoeld is voor mij als preview en niet zozeer als een drukklare PDF. En ik wil niet de verwarring zijn tussen wat is de echte drukklare PDF die ik aflever. Als er meerdere zijn, dan kan dat best verwarrend zijn, daarom ga ik hier voor een lage resolutie. Zo, dus dat heb ik hier nu in gang gezet en ik heb nu een gelijkaardig mapje. En daar staan alle bestanden in die je nodig hebt om verder te werken. Al ben je een grafisch ontwerper, geef je dit af aan een klant, enzovoort. Ze hebben hiermee alles om verder te kunnen werken op het InDesign document. Best dan ook even structureel ga ik hier even mijn design ook mooi in een apart mapje zetten. Dan heb ik daar mooi het onderscheid. En om de lijn door te trekken, een input map vind ik ook wel belangrijk, eventueel met een nummertje ervoor voor mijn workflow, een beetje onder de loep te nemen. En heb je dan een pakketje binnengekregen, heb je een pakketje afgeleverd, geëxporteerd, dan kan het wel belangrijk zijn om dat op die manier een beetje uit elkaar te houden. Zoals je ziet zijn de fontbestanden hier in de document fonts map zijn er maar drie, dus dat zijn echt gewoon de drie die gebruikt zijn. We gaan even mijn InDesign document openen. En er waren uiteraard in deze opmaak waren er vier fonts gebruikt. Uiteraard die Adobe Fonts bestand. Dat is synced met de cloud, die kan je niet packagen. Maar dat is op zich geen probleem, want dat is gelinkt aan je Creative Cloud account. Mensen met wie je samenwerkt zouden in principe dan ook die Creative Cloud account moeten hebben. En die kunnen zonder problemen datzelfde font synchroniseren met hun computer. Dus daar is op zich geen probleem bij het packagen. Zo,
Ik hoop dat het interessant was voor jullie, dat jullie er iets aan gehad hebben. Zowel voor beginners als mensen die misschien toch iets van wisten. Hopelijk heb ik toch nog iets nieuws kunnen vertellen. En ik zie jullie terug in een volgende video. Dag!